Wat geven jullie dan? Fruitclub! Fruitclub. Oh, wat wordt dit gezellig. Tja, hier kunnen we zien hoe het beeld wordt, hè? Script. Oh, wat is mooi, Hilda. Goedemorgen. Een nieuwe vlag! Wat geven jullie dan? Fruitclub! Fruitclub. Ja jongens, we hadden een hele auto vol aan. We gaan onderwijs naar Gorodiek. Nog één heel leuk feitje. We hellen Anja op. Anja komt uit Oekraïne en die is hier vanwege de oorlog in Broekse Wouden te Lonekamp. En zij studeerde daar kunst in Oekraïne. En had heel erg van films maatje en van documentaires maatje. Dus ik zei, kies wel maar. En dat vonden ze wel leuk. Dus die pikken we nog even aan. En dan gaan we op naar Gorodiek. En daar moetje we alle oren. En ja, we maken er een hele mooie dag. Fruit, fruit, fruit. We zijn in de studio. Iedereen is druk dwaande met de tarierings. We zijn al wat in de kledingzaken, hè? Cool man. Tuinbroekje. Tuinbroekje. Skeltertje kleer. Ja. Ja, dus hij hier om dwaan. Ildo eet nog even wat, hij hier nog even sunny wat, dus die klaar ik daarna maar even om. Wat is het, Rolf, ja? Hij kreeg zonder, ik denk dat het zonder, maar hij is nooit schaduw op die holle. Ja. Met de bie? Dat weet ik net. Nee. Beetje, misschien een puntje of zo. Nee, eromheen. Ja, zo. En die oud denk ik, ja? Ja. Er was wat al schaduw op de holle. Ja, wat is cool. Had zaken, ga zaken was jongen. Voor de clip omheen. Ja. Is er nou even zo? Ja, doe dat maar, ja. Dat joekert. Ja, dat snap ik. Oh, wat wordt dit gezellig. Wauw. Wat ben je hem heeg? Hallo. Kist het erg goed zien? Wauw. Wat was mooi, Lois. Wauw. En hier allemaal plukjes. Ja, dat vind ik mooi, denk ik. Ja. Ja. Want dan is het zo Zonder hoed, hè? strak. Ja. Ja. Ildo, shirt, alles even. Komt het goed, Ildo? Ja? Zo, hier kunnen we zien hoe het beeld wordt, hè? Het script. Ja. Oh, wat leuk die bjemkes, hè? Oh, wil je hem nou nog mooier? Ja, joh. Kun je hem zo mooi make-uppen, Famke? Wauw, wat dit jaar mooi. Krijg je toch aan make-up op? Tante Tivo? Ja? Oh, yes. Nee, hoeft ik nog best mooi voor die zeilwonders. Hallo. Oh, wat is mooi, Hilda. Maar ben ik al een beetje. Ja, ik weet het. Ze liek het ze eigen een beetje net zo fit eigenlijk. Wat zei ik van? Net. Ja, ik had ik heel dat klein, hoor ik maar Ik niet. zijn hem snaddoeken. Ja, dat zag ik in de klas. Oh, wauw. Oh, is het ook Famke? Wat leuk, hè? Wat mooi. Oh, goed, laat mijn bosje lezen. Tante Anik? Ja. Leuk. Leuk. Ja, ik ben net, maar tante Ilse maar even zien. Die had hem even door, hoor. Is het Claire van Laurens? Ja, ja. Het ziet er wel cool uit, zat, hè? Ja. Laurens is de assistent van Joort. Ja. We gaan beginnen met de eerste scène, het eerste shot. Dat die skelter net mee verriet. Zie je, ik kan straks zien wat te filmen. Even lekker. En Oh, lekker man. Heerlijk. Nee? Goed zo, dit is mooi. Oh, lekker, lekker. Fruit, fruit. Ja, mooi. Nou, ik zag even mooi de kassa bezig. Zit er wel jild in de kassa? Kleidje? Net naar Jusje. Ja. Wat is nog meer? En dan vol meer fruit zoals appel, kiwi, mandarijn. Allemaal de staan. Mooi man. Nog een keer. En wat heeft al hier? En dan vol meer appel, mandarijn, kiwi, varen, banaan, hierbijen. Alle mandjes. Alle mandjes, ja. Ja. En dan vol meer banaan, kiwi, mandarijn, hierbij, appel. Ah, mooi. En dan doen we nog een keer heel close. Wat is de kroonheil dan? Die?
grote werken. Die helpt een heel grote fruit in de Val aan de tas met willen. Nice. Waar vind ik je? Hey man. Gaan met Goody in de eerste scène, hey. Leuk man. Ziet er cool uit, hè? We beginnen toch maar scène 2. En nu ben de in die minis aan de beurt. Nou, Hildo die doet gewoon lekker wedstrijd. Hildo, maar is maar jaren mij. Maar jaren mij. Taske mij. Hildo is al aan het druiven eten. Ze rennen al naar voren. Ja, ik was vertrokken uit, dus ik wil wel zijn. Hilda. Ja, ik ga naar achter. Ik maar op Hilda. Nee jongens. Tot Ja, ziens. mooi verder in, hè? Neem maar het zat in. Horenkant op, Famke. Ja, mooi jaren, mooi Famke. Anka, kom maar naar jaren, maar. Mooi jaren, dan. Kom maar naar jaren. Zwaaien, zwaaien. Doei. Zwaai naar de zaken. Nog maar zwaaien, nog maar zwaaien. Zwaai maar de zaken, waar de zaken? Ja, trouw mij het volgende shot. Ja, dan beginnen we een smoothie meidje, hè? Lekker. Lekker fruit al, je, hè? Ja, man. Dit is even voor een foto, jongens. Hi. Ben ik een folder maatje? Hilda. Hey, hallo, gezellig. Fruit. En dan ring je hem terug. En dan krijg je fruit mooi van Jaren. En dan ging je hier blenden. De Jaren die rint ik mooi, want die moest een beetje begrijpen. Nou, en ook in de benchjes smoothie meidje. Die zaken een jaar lekker smoothie meidje. Ananas. Oké, attentie op En sleutel. Voor mij nog de rijk, Frans. Ja, smiet er maar in. Ja, smiet er maar in. Zijn er zo'n TikTok? Ja, tuurlijk. Oh, daar komt er. Wauw, mooi reed. Dat is dat Famke. Nou, we gaan even 4 minuten pauze. De band doet het echt super goed. Valt me echt niks aan, want nee, mijn band is het haast net plannen, maar ze doet het echt super. Dus ja, ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat met Silverboard. Lekkere smoothie, jongens. Ja, pak maar even. Meidjes, dan hebben we een shot van Ildo en Jara. Zo low zeggen. Jara. We gaan even geskoft. Een lekker lunchje maar zo. Wat is de broodje het zie Famke? Lekker, hè? Helemaal in trant. Lekker eten, jongens. Vegan broodje. Wat hast nou dan? Oh, ham? Nee. Leverworst. Oh, lekker, lekker. Past dit al hier wat? Wat is er aan, Hildo? Pizza. Oh, oh, Pizza. ja. Was zo'n stukje, Hildo? Oh, lekker. Ziet er wel cool uit, zaken. Dus eigenlijk door de kant even. Misschien nog een keer, maar ik was... Nou, ik ga me even omklaard. We gaan weer een oorshot aan. Ik maak de gitaar en de microfoon. Dus de set wordt weer helemaal omruilen en omzetten naar de eerste set. Ja, nou ja, de konden liedjes eerst. Jaren vreeg er al, waarom doen we dit? Maar omdat die liedjes moesten eerst even, dan kan die naar huis. Als je mag filmen en daarna het oor alweer. Dan is het echt Ja, maar dan gingen ze vol lange wachtje, man. Dus maar die hele mini-bandjes niet handig. Dus daarom gingen we dat zo doen. Maar doe haast ook gelijk, ja? Hé, het ontbrekende puzzelstukje. Ik ga hem voelen. Die winnen we kwijt. echt. Voel. Een parelmandarijn, komkommer op een naam. Een bijperzik en meloen, komkommer op een naam. Een bijperzik en meloen, paprika. Oh, citroen.
jongens, alles zit erop. Ze maakt je nog een paar shotjes maar wat fruit wat ze omheen smitten. En dat filmen ze met een witte achtergrond. We zullen het alleen nog even wat opreden. En dan gaan we weer op naar huis. Het was een hele intensieve dag, maar echt een hele leuke dag. En ik ben heel erg tevreden met hoe het ging is. Dus top. Wat vond je ervan, Joet? Heel leuk. Weer een leuke dag, hè? Ja. Nou jongens, wij zullen zitten. Vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Wat night vlog. Hey ho!